dit is niet wat ik eigenlijk wil. Wat ik wil is dat iedereen rhythm ad lib. Wie weet wat ad lib betekent? Ad libitum. En dat betekent ad libitum vrij. Dus je mag het helemaal zelf invullen. Durf maar. Goed, durf maar. Even met jullie aan deze kant gaan even met mij klappen. Klap, ta, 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 ta. Doe maar met mij. Ja, dus dan denken ze allemaal van, jongen, wel, het is wel een feestje daar op de buurt. Je zit altijd maar gewoon, altijd vriendelijk gezicht, altijd blijven lachen. We stellen ons daar op en dan moet je allemaal even naar Marleen kijken. En Marleen gaat jullie zo'n beetje plek aanwijzen. Wat gebeurt nou? De dames van Studium Elke en Dieneke en Anne, die gaan dan op een plek staan. En de plek zoals we staan, is zoals het het laatst nu stond. Dus wat ik heb gedaan, ik heb een soort, zeg maar, concertante kleine patinaatje gemaakt om met kinderen, wat zij dus hebben gestudeerd vanochtend. Dus het is echt